Ik ben oranje. Oranje is een secundaire kleur die zich in het spectrum tussen rood en geel bevindt. Het is moeilijk te zien wat nu precies oranje is. Waar rood eindigt en waar geel begint. Oranje boven. Vandaag 21 juni. Duurt het nog lang? Het duurt nog heel erg lang. Voor het 30 april. Je bent te vroeg. Midzomernacht. Loom, net uit mijn droom ontwaakt, vertellen de vogels met een vrolijk gekwetter dat de langste dag is aangebroken. Stil lig ik te luisteren naar de zuiverste tonen van de mooiste muziek die de natuur ons biedt. Geluksgevoel doorstroomt me, omdat ik ons gegeven word. In gedachten, terwijl ik luister, zie ik de vogels bezig met een ander leventje als dat van ons. Zij bezien het leven vanuit de lucht, lachen om mensen, altijd druk, met digitaal en agenda. Ze zijn tevreden met hun nestjes en hun vlucht. Loom lig ik dit te mijmeren, net uit die droom ontwaakt. Wentel me nog even in de uren van de kortste nacht. Wil overschrijden? Wat roept mij dat ik de eenzaamheid wil vermijden? Wat ziet mij dat ik de waarheid wil bestrijden? Wat grijpt mij dat ik de leugen wil verleiden? Wat stuurt mij dat ik de wolken wil bereiden? Wat bezielt mij dat ik de gedachten wil bevrijden? Wat? Hoort u mij niet in stilte lijden? Als afsluiting om te verklaren waar al deze onzin vandaan komt. In de onvervalste stilte van de nacht, bij slechts het licht van mijn pc, werden de smaak, de opbouw en de afdronk van menig dichtelijk woordenstroom mij toegezonden door dieprode teugen uit de flessenpost van een goed jaar Pinot Noir. Ik wil alleen maar vragen of er mensen zijn die mee willen doen aan het open podium. Ik wou wat voordragen uit de bundel De Zon is Blauw. Dat zijn gedichten geschreven door mensen met een verstandelijke beperking. Keyboard. Van mijn vader en moeder, zondagsavonds, geschreven door Doeken. Ik krijg een keyboard, ik wil graag optreden met hele goede boksen erbij. Een heel sterk apparaat, er zitten gevaarlijke spullen in. Als ik op mijn keyboard speel, kan ik dan weten hoeveel verstand ik heb? Oeh. Omzetten die knop, de schijn erop, later is het relativeren en concluderen dat de tijd nooit stopt. Klaar voor de start. Af en onmiddellijk gestraft en betrokken worden de brokken in de regulierende maatstaf. Wat zei je dat? Waarom net niet wat anders is weer helemaal misgeschoten, dus weer wachten op een nieuwe kans die zich zal voordoen. Grijp je zoveelste mogelijkheid, geef ze van katoen, omzetten die knop en gewoon doen. Wat is jouw naam? Wat is mijn
mijn naam? Ja? Vertel het zelf maar. Dirty little secret. I was born older. I walked on water so I wouldn't drown. I built a fortress to survive all your breathtaking storms. Through the walls, I heard lovers' desires, and in your eyes, it was sex I could smell. As you gazed on the others, my anger grew deeper, blindly intoxicating my tortured heart. Do you think you can bury the truth when you die? Cover the shame with your lie after lie. Hide all the pain so nobody sees it, but I'm still here to bleed it. Now, I'm lighting candles. I pray the answers will dance in the flames, but the waters keep rising, floods the fires that burns in the flames. Did you think I don't hurt when you kick me? Why'd you laugh when I stood on the edge? As my anger grew deeper, and you gazed on the others, my tortured heart was weeping. Do you think you can bury the truth when you die? Cover the shame with your lie after lie. Hide all the pain so nobody sees it. Well, I'm still here to bleed it. Omdat het zo vrolijk hier is, doen we nou gewoon een over de dood. Dood. Acceptatie van de dood. Nee, daar deden wij niet aan. Bovendien, Boeddha was weer in trek. Het hogere denderde door de ether. Doodgewaande moeders bleken opeens taaie zielen. Die allemaal melig op hun schouder bivakkeerden. Dat soort zaken. Het bond ons machtig samen. Als een saus die je omsloot. En tot de dood verklaren we de dood aan de dood en al de doden. En we doden onze tijd met niets dan eeuwigheid. In zo'n gruwelijk moordend tempo dat het wel leek alsof hij ons op de hielen zat. We willen binnenkort de Vuelta weer naar Assen halen. Of dat zo'n verstandig plan is, dat weet ik nog zo niet. Stond ik aan de kant van de weg en bekeek met mijn vrouw het voorbijrazende peloton. Zij was verrukt over wat ze zag en was vooral vol bewondering over al die onthaarde mannenbenen. Zij keek mij daarbij doordringend aan en ik begreep de stille inhoud. Ik heb toen beloofd dat ik, als de Vuelta weer naar Drenthe komt, met geschoren benen langs de kant van de weg zou staan. Ik waarschuw u wel. Ik schrijf ook wel eens gedichtjes over de liefde. Het gaat iets anders als de gedichten van Delia. Lief kimonootje. Ik wou dat ik een gebrande suikerpinda was en dat ik uit elkaar zou knappen door jouw baard. Of dat ik nog pinda in de dop was en dat jij me dan heel voorzichtig aan een draadje zou rijgen voor de pimpelmezen in je tuin. Of dat ik een zoute pinda was en dat ik dan in een bakje voor jou voor de tv mocht hangen en dat ik dan na afloop het zout van je lippen zou likken. Of dat ik een chocoladepinda was en zou smelten op je tong. Of, wat zeg je? Oh, daar kom je nou mee. Je hebt een pinda-allergie? Ik vloog een minaf afkomst niet. Ik ben gewoon Drent, ik ben in Hoogveen geboren. En ik heb een heel vies boekje geschreven. Samen met Rea Westerhuis. Ik heb beloofd dat ik nooit weer zal doen. Althans, niet in Drengs. Ja, en dan zit hij 's morgens aan tafel. Met de duistere wolken
in mijn bakkie koffie. Het verspult weinig goeds, dit kun je niet goed gaan. Ik druk me zo gauw de kleren uit en die keken mij nog aan. Maar voordat ik het wist, lagen er natte lippen op mijn kussen. Hoe stevig en arm ze ring mijn middel en die beurde mij boom alles uit, die waren zo rap. Het was machtig mooi om te verzoeken in hun warme lief. Maar afdalen en weer neerkomen op het koude zeil ging minder mooi. En toen naar de backlust trukken, hakt dat deur, gedonder en de tiet. Je moest maken dat je wegkwam. De koffie nog hieten, hij laat een staan. En nou zit ik hier, met de duistere wolken in mijn bakkie leut. Ik had alles echt, kun niet goed gaan. Swimming in